al zo laat? Is het al zo laat? Ja, ja. Annelies, jouw praktijkles is aangebroken. Kom, wij moeten gaan. Piet, wij moeten gaan naar Annelies. Ja, kom, dan gaan we. Ja. Mag ik mijn staf? Alsjeblieft, Sinterklaas. Kom, wij gaan naar de Sint-automobielapparaat. Kom. Ja, Annelies, we gaan zo rijden. We moeten even een paar mensen overlaten. Hé, wat is dat nou? Wat is dat nou? Steekt gewoon een koe de weg over hier zo. Wat is dat nou? Wat is dat nou? Gewoon een koe hier midden in de stad. Dat kan toch allemaal niet? Nou, oh, wacht even hoor, er komt nog iets aan. Even een momentje. Een momentje. Kijk. Een hond die zichzelf uitlaat. Dat is mooi, dat is mooi. Nou, rijd maar. Jouw koppeling op laten komen. Ja, zo, op naar z'n twee. Ja, dat gaat goed. Dat gaat goed zo. Kijk. Hé, het is een vogel. Hé, vogeltje, ga weg. Vogel, ga weg. Juist, ja, goed zo. Hé, oh, naar rechts, Annelies, naar rechts. Naar rechts, op. Had je bijna die meneer aangereden. Jongen. Maar goed dat ik erbij ben, hè. Ja, nou gaan we weer hier op de linkerbaan. Ja, goed zo. Ja, weer rustig zo. In z'n 7. Ja, het gaat hartstikke goed allemaal. Komt goed. Oh, naar rechts. Ja, op. Zo, dat scheelde maar weinig voor de mevrouw al aangereden. Maar ja, Alice, ga maar weer rustig naar rechts toe. Ga maar naar rechts, of naar links bedoel ik, maar excuses, ja, hier naar links. Ja, bij de stoplichten gaan wij naar links toe. Ja, zo, rustig voor rood staan. Ja, gaat helemaal goed. Wat is dat nou? Er komt er eentje met z'n la voorbij lopen. Wat is dat dan weer? Nou, rijd er maar, dan gaan we hier naar links. Dan moet je even rustig doortrekken zo, ja. Ja, links, je vinger netjes uitgestoken, goed zo. Ja, naar z'n 4, naar z'n 5, 6, 7. Annelies, niet te hard. Annelies, je mag hier maar 50, geen 130. Annelies, geen 150. Annelies, terug. Naar de 50, kop. Oh, nee. Wat hoor ik nou? Nee. Oh, nee. Oh. Ja, ga er meer af, Annelies. Ja, we zijn er nou gloeiend bij. Ja, stop maar bij die meneer daar zo. Ja, we zijn er gloeiend bij. 100 jaar loop ik met een paard in de rond en niks aan de hand. En nu 1 keer in de auto, we worden aangehouden. Oh. Piet! Oh, Sinterklaas! Oh! Ja. Wat zit Sinterklaas? Oh. Ik ga nooit meer met dat kind in de auto zitten. Nooit meer met Annelies in de auto. Ze had 3 flessen wijn op. Was het zo erg? Ja, zo erg.